Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen gaan als groet van de gemeente naar Derp, Boukje en Janine Zijlstraat, Koekoeksloon. De eerste collecte is voor de diaconie en de tweede is voor de kerk. De voorganger is Herke Gilliam uit Pinjum, de lector is Teun Bontekoe en de organist Ernst Palstra. Woensdag 1 november is de dankstond voor gewas en arbeid in Kimsert. En na de dienst is er koffie drinken. Ons intochtlied is lied 967, vers 1, 2 en 3. En we zingen dit in die mogelijke taal. Een gezegende dienst. Goeiemorgen, zieken wij in de stilte van dit moment het aantlid van de Heer om hem te bidden om een zegenrijk uur. En ik van dit eigen stoere spreken we uit dat us help is in de naam van de Heer, die het hemel en ierde makken het, die trouw bloot ont in eeuwigheid en die het werk van zijn handen net loslid. Genede en vrede van God de Heid en van Jezus Christus de Heer en van de Heilige Geest. Amen. Wij bidden u beer van vermoedzoning. Laat us bidden. Heer, wij danken u dat wij elkaar moedje maaien. Roen om jouw geest, dat wij elkaar moedje maaien in dit huis. Likas sa volle oren in haar plak, al jaar bijnoor, omdat wij rotten binnen. Omdat jouw geest us ropt. Wij ben
En dat wij dan zeggen maar je, Heer, neem eens on, hier ben wij. En wilst wij dat bidden, dan beseffen wij dat er zo vaak het nodige tussen us instiet. Tussen jou en us. Tussen us onder elkaar. Het maakt het dus eenzaam. Dat wij alleenig binnen. Dat er zo vaak een ziel is vol van wrok. Wij bidden jou, Heer, om jou genade. Wat tussen us in is. Rommie het u te waai. Dat mogen wij jou bidden, Heer, in Jezus' naam. Ja, Heer, rommie het u te waai. En wij roepen naar jou, omwille van jou genade. Dit is Libby. Dit het Libby in us en tussen us. Dit Libby in heel jouw schepping. In de vraat, zat er is. Let het Libby, Heer, doch voort. Alle verjaar, alle deeën. Ja, Heer, let het Libby. Ik dit oeren, dat wij hier in jouw naam bijnderwijze mooien. Jij us, om Christus wil. Amen. Genade en vrijspraak jouwt de Heer us. In de naam van Christus had wij hem daar om vregen. Dan stekt er zijn hand van leefde naar us uit. En wij mogen er zeker van wezen dat hij us in die leefde onneemt. Dat wij Libby mogen in zijn naam. Amen. We zongen 16b 3 keer. Van Tankbrus lezen. Maar even wat in het voor. Er is een Bijbels beeld. En er een tuin. En in die tuin staat een viergebeem. Bij zo'n eerst zeggen ze een parabeem of een appelbeem. En in die tuin is ik een druivenstok. En dat hij dan een glas wien van maken wordt. En jouw del onder jouw viergebeem of onder die parabeem. Ik denk dat Jezus zocht wat ik bedoeld heb door te zeggen aan het begin van het Marcus-evangelie. Het koninkrijk is vlakbij. Wat jou dan in die
tuin zitten en je neemt een goed glas wijn en je del onder die boom, dan is het net 4 al. Dat ken je in krieg. Hoe komt het dus naaier en hoe komen wij het naaier? In mijn beleving gaan de 10 woorden uit Exodus 20 krijgt daarover. Hoe komt het naaier? Hartje zat er eens, ik tussen morgen, naar wat ik wil er eens nemen, de groenwet van Gods koninkrijk. Doe spreekt God al deze woorden. Ik ben de Heere die God, die die uit Egypte, het slavenhuis, weihellen het. Dus is die een oren goden voor mijn eigen hebben. Dus is die een beeldmaatje. Geen enkele afbeelding van wat boven in de loft is, of onder op de ierde, of in het wetter onder de ierde. Dus is die er net verbogen, naar gaat zien. Want ik de Heere die God ben een oergunstig God. Die de ongeruchtigheid van de heiden op een been verhelt aan het treden en 4e geslacht af en hadden dit mij haatje, maar die gunst bewijst aan het 1000ste geslacht van dit mij leef hebben en mijn geboden onderhouden. Dus is de naam van de Heer in God net misbroeken. Want de Heer liet net vrij uitgaan wat zijn naam misbroekt. Denk op een sabbatdag en houd die heilig. 6 dagen is de arbeid en al die werkdwan, de zondag ik wils, is een sabbat voor de Heere die God. Dus is dan heel al geen werkdwan dood net, die zoon of dochter net, nog die slaaf of slavinne, nog die vee, nog de vreemdeling bij die in de poorten. Want in 6 dagen het de Heere de hemel en de ierde maken, de zee en alles wat erin is. En hij reisde die sabbatdags. En daarom had de Heere de sabbatdags zegenen en die heilige. Eer je die heid en die mem. Dat is toch lang libisch is tot de groen die de Heere die God daar houdt. Dus is net deerslaan. Het is net trouwbrekken. Net stellen. Die valse verklaring al lezen hoe die naaste. Dus is die naaste zijn huis net begeren. Dus is die naaste zijn vrouw net begeren. Nog zijn slaaf of slavinne. Nog zijn okse of ezel. Of wat ik maar die naaste sinus is. 16b. 3 keer. Bij de opening en de oordenking van de schriften willen wij bidden om het licht van Gods heilige geest. Laat dus bidden. Heer, is het net omwille van die vreugde dat wij lang je
om naar jouw huis te komen. Daarom is het, Heer, dat wij jou bidden, raad zie us aan naar jouw geest. En jouw vreugde. Uitzocht, Heer, uitzocht op jouw koninkrijk. We weten hoe vier altijd betiden voor het is. Want wij zoeken naar de vraat in us en de vraat om us heen en de grote vraat. We weten hoe vier en hoe wif wat de vreugde is. En krijgt daarom, Heer, bidden wij erom, voor dit oer. Waarom te in uw ziel en wezen om jou te moetsen. Kom, Heer, kom naar jouw heilige geest en stek in uw ogen het licht van jouw liefde in Christus naam. Amen. De schriftlezing is uit Genesis 1, vers 31 en Genesis 2, 1 en 3. Doe, zei God, alles dat er maken hier. En sjoch, het weer tegen goed. Zo waard het jong en mooi, de 6e dag. De Sabbat. Zo wien dan de hemel en de aarde met alles dat erbij het kleer komt. Op de zonde dag hier God het werk dat er mij dwaande west hier ta een eind bracht. En hij reiste die zonde dags uit van alle werk dat er hem dien hier. Dat God zegene de zonde dag en heilige die, want die dag reiste er uit van al zijn werk dat de scheppende ta staan bracht hier. Jongen van hoop psalm, jongetje, vers 3 en 4.
tweede schriftlezing is uit Leviticus 24, 1 en 3. Het is best wel dreef, dus je moet goed luisteren. Het Sabbatsier. De Heere zei tegen Mozes op de berg Sinaï. Spreek de Israëlieten ta en zegt je haren, als je me komen in het loon, dat ik hem jou, dan moet het loon een Sabbat vieren voor de Heere. 6 uur meest in veld inzetje. En 6 uur die druivenhof snoeien. En de opbrengst daarvan inheljen. Maar het zonde uur zal voor het loon een volslijne Sabbat wezen. Een Sabbat voor de Heere. Dan meest in veld net inzetje. En die druivenhof net snoeien. Wat vanzelfs woeksen is, van 10 rispingen meest net rispje. En de druiven van die net snoeide druivenbeem meest net oorziekje. Het zal voor het loon een uur van rest wezen. De sabbatopbrengst van het loon zal eten voor jem wezen. Voor dijzelfs, voor die slaaf en slavinnen, voor die arbeider en voor die bij die als vreemdeling wennen. En ook voor die vee en voor de wilde dieren in het loon zal de hele opbrengst van het loon wezen om te eten. Het jubeluur. Dan moest zo'n keer, zo'n weken van zo'n uur rekenen. De tijd van zo'n uur weken is dus 49 uur. Dan moest het lood van de ramshoorn roem gaan letten. Op het ziende van de zo'n maanden. Op het verzoendag moest de rammenhoorn roem gaan letten, troch dit hele loon. Het 50ste uur matte je een hilletje en je matte vrijheid on het loon uitroepen. Voor al zijn bewenners. Een jubeluur zal het voor hem wezen. Elk zal naar zijn bezitting waarom gaan en elk zal bij zijn eigen familie waarom komen. Dat 50ste uur zal voor hem een jubeluur wezen. Jem zal net zitten wat uit hemzelf waakst, net rispje en je net snoeide druivenbeem, net oorziekje. Het is ommers een jubeluur. Dat zal je hem hillig wezen. Wat het veld opjouwt, mag je hem eten. In dat jubeluur zal elk waarom gaan naar zijn bezitting. Zongen wij nou op Psalm 100, vers 23 en 24.
straks, na de preek, zongen wij de 4 onjoene versen van lied 928. 928. Gemeente van uw Heer Jezus Christus. Genesis 1 lezen wij, ze krijgt uit, het eerste verhaal van de Bijbel. Wat wil het u sissen, dat verhaal? Gewoon die zeggen dat als historie, als antwoord op de vraag wat is er toen gebeurd. Oren die zeggen daar eert van wetenschappelijkheid in, een antwoord op de vraag hoe is het gebeurd. En nog oren lezen het maar een filosofische insteek, waarin behandelen we de vraag wat is nou de relatie tussen God en het universum. We kunnen dus afvragen als zulke soorten visies komen bij de kern van het eerste scheppingsverhaal. Om bij die kern van dit verhaal uit te komen, moeten wij denk ik beseffen in hokker boek dit verhaal skreund stiert. Het stiert skreund als eerste verhaal van de Torah. De Torah, dat binnen de 5 boeken van Mozes, ik wil ontschutten met de wet. De Torah, dat is de wet. De Torah, dat is in het eerste plak juridische en morele tekst. Zelfs ont in de verhalen taal. Juridische en morele tekst. Ten diepste jouwen de teksten van de Torah antwoord op de vraag hoe jouwen wij us leven stuur. In vrijheid maaien wij kiezen voor God, us Heer. Die vrijheid is us joet. En de traditie zegt, God joeg het terug aan Mozes. En Mozes aan het volk. En het volk aan de vrouw. Maar alles wat er aan juridische en morele tekst skreund staat, hoe komen we erbij? Hoe verrucht het God en schreeuw het mensdom van alles voor? Dit wel en dat net. Het is Gods rucht om us als mensje voor dwalen en verlenheid te behoeden. En om de grondslag, de boeien van zo'n rucht vast te stellen, is Genesis 1 skreund. Wat eet makke het, die is eigener van de makkelijn. God het de vrouw maken. En dus is het zijn eigendom. En daarom mag God ik bepalen, onder hokker voorwaarden oren ik wij als zijn mensen der wennie en libby maaien. En God jouwt de ruchtregels via Mozes en via Mozes on het volk en via het volk on de vrouw. Je zo'n zeggen kennen, Genesis 1 is een soort notariële akte. Het tegengoed van vers 31 kan sjoend worden als de handtekening onder die akte. En de viering van de Sabbatsdag als de sigaar en het slokje om het feit van de oerdracht te vieren. En de meesken maaien libby. Onvankelijk in de tuin en letter op een ierde. En de ene die had zijn gewin uit het vee en een oren in die jaagt en een tredden in die verbouwt graan en oorgoed en gewoon
gaat het tegen voor de wien en er ontstaan maatschappijen en culturen en landen en daarmee hiërarchie en gelaagdheid van koning onder mijn slaaf. Dat je dat zou eens nagaan en bedenken, dan zie je wat een machtsongelijkheid ik al in de oudheid. Gewoon die voor een toren bouwen und in de hemel. Ze die krijgt als wie alles van haarzelfs. De grote koningen van Babel en Egypte. Dat zeggen we ik jou te daar. De meesten die het alle vrijheid die het haar hier op ieder jong is misbroeken en die vrijheid ombogen naar haarzelf staan. Om het nou eens scherp op een snede te sissen, ik zou geen bezwier hebben, zien de jachten in de haven van Monaco, had honger en jermoede de vrouw uitwijzen zo. Macht kun je definiëren als misbroekte vrijheid. En er is een groot onderscheid tussen een regeer dat stiet voor vrijheid en een regeer dat macht uitoefent. En vaak wordt het ene zijnd en het andere dient. De machtigen op aarde begrijpen net de impact van het begin van de Torah. Want het is net van haar. Ze hebben het alleen nog maar in broek liggen. Ze moeten erop passen, ze moeten het beheren en ze moeten ervan leven. Wat een vrijheid wat de mensen daar maar joemt, maar het skaat van deze vrijheid is de waaksdom van de macht. Gewoon ik in Usloon, maar het wordt vrijheid in het vaandel, broeken haar macht en invloed om de vreemdeling en de vlechteling boeten de dwarren te houden. Maar de Torah zit op een oorspoor. Er wordt in de Torah, in Leviticus 19, 1 keer vregen om uw naaste lief te hebben als uzelfs. Maar manig keer wordt er vregen om de vreemdeling lief te hebben. Want wordt er dan als argument broekt, jem wie een ik vreemdeling in Egypte. Libby maar, mees. Libby. En zag je het in het oud verhaal. Abraham onderwijs naar een nij en vrij leven. En Jacob toek boer wat er is, libbet in vrijheid en rijkdom. En het volk wordt noegen haar libben te libben in beloofd loon. Maar ik is daar het verhaal van hetzelfde volk, dat zijn vrijheid maar amper of hielendal net onken. Vrijheid veroort vaak, maar al te vaak, en het is van alle tijden, in macht oer de oor en in aangoderij. Zij je David oer de schreef en misbroekt er zijn koningskip. En Salomo, die wijze man, maar hij helle de Baals erbij in. En de bemeesken die stroepen eronder, omdat ze krijgt wat minder toek binnen als de maestro's in de familie en de mierskip. Betieden maakt ze haar bezittings verkeepie en haar zelfs als slaaf. En sarin betieden al die jonge vrijheid uit de klauwen. En ze zeggen wij dat ik jou te die vrijheid vinden wij zo wichtig. Je maakt de konsten die je joemt binnen, die maakt je griepen. En er wordt mij leiger delsjoend op wat net mij komen kan en in de goot te belonen van bijstaan en daglezers. En het is wat triest om te zien dat ik in uw maatschappij de grote jongens beschermd worden in kwesties als grens- en taslagenaffaire. Dat multinationals 4 hinnen vrijsteld worden van belastingen. En zo worden de havens van Monaco en oorhavens vult
maar jachten weet net hoe duur. En zo worden likwaardigers tussen mensen al onder uitskoffelen. Een deel van de revoluties die wij meemaken hebben in de 20e eeuw, hier als inhoud het verzet zien deze onderuitskoffeling. En zo ontstaan eind 19e, begin 20e eeuw socialisme en communisme. Allemaal gelijk en dat onder leiding van de staat. Dat wie het adagium van deze strijd en deze ideologie. Maar de vrijheid die hier der bot onder te lijden. Is het dan het een of het oor? Is het dan of vrijheid, maar heel dit verder oprende ongelijkheid? Of is het gelijkheid, maar een grote rem op de vrijheid? Naast elkaar slag het blijkbaar net. En daar het de Torah een briljant idee op ontwikkelen. We lezen het van hem al. Het Sabbatsier, het Jobelier. En zo worden er in die oude Torah momenten creëerd dat rugtlutsen wordt ongelijkheid, wat in de rin van de tijd uit balans rekken is door de vrijheid. Zo is het in de Torah met het loon. Het loon moet zijn gerak krijgen. Het loon moet net uitroepelen worden. Het moet zijn rest krijgen. Zijn herstelmoment. Daarom een sabbatsier. Maar als groenslag, het loon is van God. En wij hebben de broek. En ze had ik elk rucht op zijn of haar eigen stikje. Daarom het jobelier. En het altijd bestaande ruchtoplossing. Zo bloot de verdieling evenredig. En het volk is vrijmaken van slavernij. Ze mochten uit Egypte gaan. En zo binnen de vastschrift van de Torah. Die momenten in de rin van de tijd dat een slaaf werd aan vrijen in werken. In elk geval het 50ste jaar. En dan gaat het loon weer waarom naar zijn oorspronkelijke bezitter. En elke zande hier krijgt datzelfde loon zijn rest. Maar als groenslag dat elk mens rucht heeft op het menswaardig bestaan in Gods schepping. Daarin binnen wij allegaar gelijk. En als die gelijkheid onderuitskoffelen wordt, dan wordt het tijd voor herbezinning, voor ruchtloeken van dat oud sociaal contract. Dat God sletten het maar zijn mens. Vrijheid, best genoeg. Living en geniet je ervan, maar net ten koste van naaste en vreemdeling. Daarom koester je momenten en regels en meesken die dit soort onbalans van terugscheppenvrijheid uit de waarom. En Rabbi Jezus, ze lettert in zijn leerlingen zeggen, wichtig, elke letter en elk schrapje uit die Torah. En het is goed en zegenrijk voor u, omdat ik voor de dag van Jood te beseffen. Want er leidt nog heel tijd dat oud sociaal contract met us God. Dat wij in vrijheid leven maaien, maar hem ta eer en glorie. En die vrijheid, die is onjere voor elk. Want het is op het laatst allegaar van God. Dat wij
in uw duistig besteende moed vinden tot vernijing, in het lucht van die kostbare woorden over vrijheid en gelijkheid uit Gods Torah. Amen. danken en bidden. En na een moment van stille beer sluiten wij ons bidden aan, zongend maar het lied God van vier en hein, us heid. Laat us danken en bidden. Heer, afdank dat wij hier leven mogen.
dat wij libben maaien. Jo noeg u us daar uit, om te genieten van de vrijheid van alle dagen. Om het leven uit te leven. We danken jou voor de Ierde. Voor wat de Ierde jouwt van us. Wij danken jou voor de komst van jouw Zoon, Jezus Christus. De grote rabbi van uw leven. Us losser. Die us okkernij vrijheidskind. Koninklijke vrijheid. Heer, wil het ons Jan dat wij de moed vinden om daarna op ziek te gaan. Om daarna te leven. Wittend dat heel de schepping van jou is. En dat wat wij broeken, dat we dat te dienen hebben. Net alleen voor uzelfs, maar ik voor de naaste en voor de vreemdeling die in de sporten bent. Heer, jou is de moed om te leven in en vanuit de leefde. Richting jou op al, richting naaste en vreemdeling. En jou is de moed om wat scheef waakst is, toch misbroekte vrijheid, rug te loeken in gelijkheid. Zodat els mens leven kan. Wij danken jou. Wij danken jou voor het leven. En bewaart dat onder uitskoffelen we het, Heer. Ontferm jou. Ontferm jou oer Israël. Ontferm jou oer de gebieden met de Palestijnen leven. Ontferm jou oer de volken van het Midden-Oosten. Dat oude plak dat jou zelfs in jouw Zoon Jezus Christus aan de Ierde hier biedt hebben. Ontferm jou, Heer. We bidden jou voor mensen die in de benedering zitten. Ik verharren in de oorlog in de Oekraïne. Voor die daaronder lijden matten. We bidden jou voor het Russische volk. Heer, het is net te beschreeuwen. Jouw vrijheid, God. Jouw gelijkheid. Jouw vrede. En leefde op al. Heer, wijs me hartelijk onder u die net zoen binnen, maar ziek. Wees dicht bij haar en jouw meesken om haar heen. Vol van leefde. We bidden jou, wijs me harten die rouwen. Ontferm jou. Wijs maar jouw schepping, Heer. Ontferm jou. Jou on us de moed om er goed op te passen. Libby in jouw schepping. Libby in de kerken van Christus. Neem us mee, Heer. Op het pad van jouw vrede. Jij us bidden in de stilte.
jongend. Het is tijd voor de collecte, dat God je jeften zegenen mag. We zongen na de collecte uw laatste lied 884 bij de festen.
Zo mogen wij in vrede en in vrijheid ons wegen gaan. Zo mogen wij het jood de snijn vieren als eeneres het volk de Sabbat viert. En we mogen gaan in vrijheid. We mogen gaan in vrede. Elkaar Gods zijne tabiddend. Maar de Heere us zegene en behoedt zien. Maar de Heere us mij het lucht van zijn antlit beskinnen en us genedig wezen. Maar de Heere zijn antlit naar us takkeren en aan us zijn vrede aan.